iets maken voor je stress. En als eerste heb je een kartonnetje nodig. Ik heb dus ik weet niet hoeveel centimeter, maar ik heb gewoon een rondje uitgeknipt met karton. En dan ga ik nu met een schaar een stukje ervan afknippen. Ik ga ze gewoon allebei maken. Ik heb ook dubbelzijdig tape, want dat vind ik heel handig. Ik knip hier een heel klein hoekje uit. Zo, een heel klein hoekje. Voor deze, wat kleiner. Die pluk ik hierop. Heb ik hem op zo'n buitenkantje gedaan. Je moet het niet ergens in het midden doen, want ja, dat is niet handig. Gewoon niet handig. Dan is je fidget verpest. Ik krijg hem niet. Zo. Mijn is een beetje bol geworden. Maar dan ga ik hem dus vastmaken als een rondje. En dan heb je het enigste plakband. Nou, gewoon plakband. Ongeveer zo'n groot stukje. Maar ik wil een hele goede maken. En dan doe je met een boogje eroverheen. Zoals dit, zeg maar. En dat doe je dan ook zo. Dat heb ik nu ook gedaan. Dan ga je hem zo hier bij het open stukje schuin zo naar de overkant doen. En dan ook aan de andere kant schuin. Even doen, even doen. En dan vul je trouwens nog de lege vakjes goed in. De vakjes die nog een beetje leeg zijn. Oftewel, ik kan beter gewoon zeggen, je vult gewoon alleen de vakjes die Oh. Wow, wat gebeurt hier? Hele vechtpartij. Ik weet ook niet wat hier gebeurt hoor. Nou, deze ga ik even opnieuw maken. Met ook een nieuw dingetje, want deze blijft niet goed zitten. Mijn stoel kraakt al de hele dag.
heb het volletje eraf. Nu zit hier een plakbandje. Oftewel een dubbelzijdig tapeje. Dan heb ik hier een rondje. En dan moet je doen wat ik gewoon net zei. Maar dan is hij nog niet af. Dus je moet wel verder kijken. Ik heb trouwens een hele grote boogjes gedaan. Maar dat vind ik een keer leuk om te doen. Want dan heb je een extra goede poppet als het goed is. Hoop ik. En anders maak ik uiteindelijk wel een einde. Maar ja. Kom even omhoog, jij hup. Morgen kan ik niet posten. Oftewel zondag. Want mijn broer is lekker jarig dan. Feestje. Hey, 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 hey. Maar het is ook echt een feestje. Want er kan bijna niemand komen. Dat was heel eng, denk ik. Dat vind ik dus heel leuk om te doen in de quarantaine. Maar ja. Oké, blijf hoog. Goed zo. En dan de andere kant. Wow, dit is een heel groot plakbandje. Dat is toch leuk. Het is extra handig. Het gaat hier beter vastzitten. Hoop ik. Zo, LOL. Nu ga ik een klein plakbandje aan de binnenkant doen. Ja, en als hier nog gaatjes zitten, moet je die even opvullen. Ik zie namelijk 2 gaatjes. Bij mij. Nou, in ieder geval, ik voelde 2 gaatjes. Er is geen tijdverspilling of zo. Of verspilling van je plakband. Want het is gewoon heel handig. Vooral voor mensen met ADHD. Of ADD. Want ja, ik maak hem iets kleiner. Dan doe ik er wel lekker 2 op. Kijk, ongeveer zo'n plakbandje doe je dit op. Zo, ik heb dus aan de binnenkant geplakt. En dan moet die af zijn. Oké, ik ga nog even een plakbandje doen aan de buitenkant. Want mijn dubbelzijdig tape deed het dus niet. Ik doe een plakbandje. Zo, ik heb hem nu gepopt. Dan haal ik hem er weer uit. En dan pop. Dan haal ik hem er weer uit.
En dan pop. Nou, komt er weer uit. En dan pop. En dan komt er weer uit. En dan pop. Nee, hij is kapot. Boeien. Ik kan er trouwens nog een visje van maken hier. Dit vind ik ook een chille. Je hebt 2 stokjes nodig en een elastiekje. Wel een goed elastiekje. Zoals deze. Ongeveer deze grootte. Dan doe je hem hier zo. Om een van die. Dan draai je hem. En dan doe je hem om die. En dan draai je hem. En dan om die. En dan zo de hele tijd door. Het maakt niet uit om welke stok je hem draait. Uiteindelijk. Als het maar niet dezelfde is. Ja, ik heb hem. Dat zie je niet af. Kijk, hier zie je niet zoveel. Niet echt dat hij vaak is gedraaid, maar hier wel. Wacht, ik doe er even nog een elastiekje om. Een heel mini elastiekje. Zo, nu zie je af. Hier zie je het niet goed. En hier wel. Dit is dus de schaar. En dit is de poppet. Ik kan van kunstensspel laten zien. Doei, dit was de video.